vragen het vorig jaar wie er helemaal niks kostte. Helemaal niks. En toen heb ik gevraagd aan de goede gemeente van Sint-Verlu vergeten. Ongetwijfeld, want ook de Vlarissen hebben blauwe vlekken. En toen zijn er links en rechts nominaties gekomen. Maar de nominaties is 1, maar de motivaties is 2. En het vorig jaar hebben we het gedaan en we hebben heel wat warmte mogen ontvangen. En we hebben dit jaar ook gedeeld met Hans Verheijen, onze burgemeester, die over 1 week zelfs onze grootvorstheid waren. En hij heeft nu al rode kleurtjes op de wangen, want hij vindt dat een enorm eer. En we zijn vandaag ook met onze Geländer Tour onderweg en we willen nog eens de jaarorde 2022 overhandigen. En als we nu kijken, hier naar de Bekselderzaag, ik ben niet heel goed in getallen, maar ik denk de 16e jaar. Ik moet al niet naar kijken, want dat wordt even initiatief nemen op Helen. 18! Zie je, zo snel gaat de tijd. Maar ook hier weer geweldig. En als we nou rechts kijken, dan zien we er een etalage staan. En in die etalage staan alle perikelen van een schoon wereldstad. En ik wil nu al een applaus vragen. Marianne Paulus heeft dat gerealiseerd. Applaus voor Marianne. Nou Marianne, zo. Marianne, natuurlijk, de ontbreekt het aan. Maar we kennen dat volhangen met 100.000 dingen. En er blijft altijd gaat ontbreken. Maar een van de dingen die vermissen is de allereerste vlag van de Vlarissen. En laten we die nu bios hebben. Het heeft echt kruim gekost, hè. Kruim gekost, want die vlag hing boven het bed van Jean Meens. Nou, en als ze boven het bed van Jean Meens wil komen, hebben ze versterking nodig. De Amerikanen zouden zeggen reinforcement. Dat hebben we gevonden in de persoon van onze secretaris Luc. En we zijn gisteren daar geweest. We hebben een fles wien gedronken. En toen heb ik tegen Jean gezegd. En Luc roept voor op die bed, hè, jongens. Ik zei, we gaan doen naar die bed. En dat is eigenlijk gewoon leuk om naar het bed van Jean Meens te gaan. Terzijde, we zijn erin gegaan. We hebben de vlag ervan afgetild, maar ook de poster van 5 jaar Vlarissen. En we hebben het metgenomen en we willen heel graag vragen straks aan Marianne om dat ook in de Vlarissen expositie neer te hangen. Maar los daarvan willen we toch Marianne naar voren vragen. Want kom naar voren Marianne, want anders denken ze dat een van de 4 dames Marianne is. Maar dit is echt Marianne. Weer een geweldig applaus natuurlijk. Hey! Marianne, van al die inspanningen voor de vastelavond, want ja, we weten Ronald is ook Roland. Dat heb ik nooit geleerd. Heb ik nooit geleerd. Is voor mij een aandachtspunt. Ook jarenlang Vlaris geweest, secretaris geweest. En ja goed, via Marianne ben ik ooit Sinterklaas geworden hier in de wereld. Heb ik ook al 26 jaar mogen doen. Met heel veel plezier. Samen met Roland en Marianne. Maar Marianne verdient inspanning. Naar de etalage toe. Maar ook als Flarinneke. En voor die hele expansie willen we heel graag de jaarmedaille 2022 overhandigen. Ja, dat gaat er op Vlarissen doen. Want wij ben ik nu het enige grote gremium. Dat is onze stadsprins, Daan de Tweede. Dus Daan, aan dich de eer om de jaarmedaille 2022 aan Marianne te overhandigen. Nee, Marianne. Wie werd er al gezegd voor alles wat ze deed is. En je hebt zo'n tweede man van Shai. Morgen de jaarmedaille overhandigen. Mam is er niet bij. Dat is degene die zich... Papa heb ik gewerkt. Papa, ja, daarachter is druk bezig met de film. Heer Vlaars, het goed! Heerlijk!
is wel in het lopen. Jawel. Roland! En ik heb het gewoon nog immer. Het eerste jaar de Vlaarders was 22 jaar geleden. Dan gingen we, als het afgelopen was, samen met Leon Cardel naar Bertha. Want ja, daar bleef toch de spanning en de warmte zitten. Een Elske drinken. Ik zeg, en hoe? Vergeet. En dan wordt weer half vier. En dan wordt vastelavond afgelopen. En Elske heeft nooit zo goed gesmaakt als bij Bertha aan de bar. En dat nemen we met. En het zijn zo. Hè? Goed. Ja, precies. Geleid goed. Vastelavond samen. Oh, en hoe moet natuurlijk het nog gewoon te gebeuren? Die is er dan, hè? Nee, dat is hem hè. Nee, voorzichtig is het zwaar. Ja. Ja. Heel goed. Van harte gefeliciteerd. Ja, fijn. Geweldig. Dankjewel. Oh, Richtig. kussen doen. Receptie en documentaire. Ja, dat ook. Dankjewel. Stinkende potje. Beste Sint-Augustinus. Wat stinkende potje? Waarom Sint-Augustinus? Oké, ik heb er ooit legendarisch lid van mogen zien. Waar een mannetje van de jaar of 10, 11. Mijn onk en misschien het gekend, Piet Lemmens. Tuba speler. Voor de broer van mijn pap. En die heeft me toen geloodst naar de Augustinus. En ik bloos binnen 3 dagen de toonladder van boven de onger. En hij zegt, om een Piet zet, dan is het natuurtalent. Het gaat van mij weg. Het is niks geworden. Ik heb 30 jaar later ben ik weer uit de troef gekomen. En dan heb ik alleen maar geblozen. Ik ga je de hoop amusuur, moet ik zeggen. Maar muzikaal woord gaat minder. Maar we willen toch heel graag u bedanken. Ja, dan moeten we einde medaille op. Ik weet dat is heel spanningsvol, hè. Want ja, waarom daar waren ik niet en dan ik ben toch ja, heel moeilijk. Maar de Vlaarders zijn dan ook heel resoluut. Ze zeggen gewoon, we geven einde de jaarmedaille. Beetje kijk me al hier heel. Het zegt van ja, ik heb ooit een keer gehoord. Dan hebben ze het leven vuurdig, dus er liggen kansen genoeg. Maar we willen toch heel graag een jaarmedaille en het al heel wat superlatieven gekregen. Maar als een van zittert in Gelijn op een dikke trom gaat houden, hè, dan kennen we helemaal niks meer. Dan moeten we dan. En dan Spanjaard. Ik ga nog even in Spanje, maar ik ben geen onderdeel van het toekennen van. Maar we willen toch heel graag meneer Spanjaard, zeg ik maar.
getrouwd met een meisje wat ik in de klas gehad heb, heb ik niet de cabine gedaan. En de pap heeft nog een kledingzaak gehad in Zitter, er is ook niks geworden, want die zaak is toe, heel toe, verdig. Hij is nog net voor de afslag zitterd. Nou, hij doet de afslag gelijk gepakt en hij heeft ook een gelijk op de trom gehouden. Dus ik wil heel graag vragen aan onze stadsprins Daan de Tweede om de pap van zijn jeugdprins ontzettend. Ach ja. Hey, we hebben vandaag voor het werk over de sleuteloverdracht en daar komen we nog weer even op terug. Ja. Maar in ieder geval voor dich, de jaarmedaille 2022 met Rob Gelijn Verroet. Ja, werd heel al gezegd hè, voor muzikale talenten. En het, toch het overleven van de Vlaamse ook. Ja, ook een beetje. Goed. En dan moet alsjeblieft, graag gedaan, gegund. Want dat is het leven gunnen. Maar dan weet ik ook, is niet Johan Oosje, hè? Ja, die staan daar, ja, dat weet ik al, hè? En dan weet je, kijk, hij is al het wegwerpgebaar. Dus zo straks, zijn op, dus zo straks een geel kaart krijgen. Ik heb tegen hem gezaalvoetbal, dan kreeg ik geel kaart. Ja, daar heb ik nog last van. Maar ook de pap en de man. Van even een speltje. Zeker. Ja, zeker. Zij zegt nooit de belangstelling. Nee, ik zeg gewoon, ik zeg, moest de opa, voor de kunt niet. Ik denk, wat? De sufneus. Zeg maar de kind ook, oetstadsprins. Nee, ik ben altijd aan zitten. Hallo, maar dat denk ik. En voor een kleinigheid, geen kleinigheid, de spang. Meneer Salot. Dat was, als je gaat, dan krijg je de gelijk. Dat is de spang. En de mam ook. Hè. Moest er van doen. Dat weet ze nooit. Ja, nu de werkbank genoeg, hè. Dat weet ze Oh, nooit. ja, kijk eens zo. Spang een hersens. Is toch een vrij goedkoop ding wat eraan heeft, spang. Ja, niet op jou. Nee, ik zal ook kijken. Zeg doorduwen, hè, flink nog. Oh, Zo. Kijk, ja. Hé, Frans, dit zijn nog alles, hè? ja. Maar ik zou toch even willen inbrengen, want de prins stond mij net aan te stoten en hij zei van, heb ze niet een spangbieding? Ik zeg toch gewoon niet over, daar ga je tegenover, dus ik ga hem die geven, maar er zou een schat verrassends met kunnen gebeuren. Echt waar. Alsjeblieft, Wist me het nooit. woord is een prins. Weet je Het nooit. woorden zijn onze stadsprins Daan de Tweede. Nee, niet alleen de ouders en de opa en oma van Sjoerd geven alles in de vastelovend, ook de grote zus. Het is geen medaille, maar wel een span. Ik zal zeggen dat ze er gebreken zijn. Kijk eens. Heel goed. Ja, dat ding leeft niet. Beste Vlaggenning, de Vlagense vermogen weer, verkennen weer, Gelijn Verroet. En het muzikale woord is aan de kapel van Augustinus. Dat is een lekker niet meer. Ja, je moet opletten. Dat is zijn oefen. Dat is 16 motor. 16 motor.